Vandaag gaan we het niet hebben over het fraai gerenoveerde Raadhuisplein en ook niet over het monumentale gemeentehuis, maar we gaan het wel hebben over de nieuwe galerij. En de nieuwe galerij die ligt achter de vondst, de voormalige bibliotheek, en daar is heel wat te zien. Kom maar mee. Hallo, welkom. Hey, ik ben Roel. Ik ben Rob Kooijman. Dag welkom Rob. in de nieuwe galerij. Wat mooi. Ja, mooie plek hè? Enorm. En wat een collectie. Waar zijn we precies? Ja, de nieuwe galerij. Een plek die de gemeente beschikbaar stelt voor tentoonstellingen en dergelijke dingen. Ja. En deze keer dus Theo Leenaerts, kunstenaar. Een bekende Heerlense kunstenaar. Zeker, die ja. Theo Leenaerts en niet Leenaerts, want ik weet, het moet goed uitgesproken worden. Maar die is al jarenlang drukdoende in onze stad. Hè? Hij is al 65 jaar kunstenaar. 65 jaar? 88 jaar oud. Dus, ja. Is Theo al 88? Ja, ja. En dan nog zo creatief? En nog steeds creatief en nog steeds bezig. En ja... Dus zeker de moeite waard om daar eens serieus aandacht aan te besteden ook. Ja. Dus, het is en daar heb jij werk van gemaakt, van die serieuze aandacht? Ja, ik vond het de moeite waard. En het is wat mij betreft een ode aan zijn kunstenaarschap. En aan Heerlen, de stad die dat mogelijk maakte, de bloei van zijn kunstenaarschap. Ja, Dus die twee dingen komen hier samen. Hij heeft natuurlijk zoveel gedaan, we hebben een keuze moeten maken. En de keuze hier is... vooral bepaald door de relatie met Heerlen. Ja, het leuke ook aan Theo is, althans dat vind ik, dat hij zo actief in de stad zichtbaar is. Ja. Op allerlei plekken heeft hij zijn atelier en overal tovert hij iets van iets wat leeg stond, iets prachtigs, kleurrijks van, wat hij zelf ook vaak dagelijks te vinden is. Dus dat vind ik echt wel een opsteker. Ja, en dat hij dan hier nu ook nog exposeert en dit zo mooi in elkaar is gestoken. Dat verdient een bezoekje van hem in Heerlen. Nou, welkom. Ja, leuk. Het is een beetje in een paar onderwerpen verdeeld eigenlijk. Hieronder gaat het over Theo en de Mijnstad. Hij is opgegroeid tegenover de Oranje Nassau 1. Oké. Dus prominentere plek kan eigenlijk niet. Nee, het was het decor van zijn jeugd eigenlijk, die hij daar heeft doorgemaakt. Natuurlijk een enorm indrukwekkend complex, die mijnen. Heeft daar de oorlog meegemaakt, maar speelde ook als kind op die Steenberg enzovoorts. Dus hij heeft daar een band mee. En we hebben hier onder andere een hele reeks tekeningen die hij heeft gemaakt toen de Oranje Nassau 1 afgebroken werd. Wat natuurlijk toch ook voor Theo een emotioneel iets was. En dat hij was live getuige ervan, van het hele proces. En hij heeft dat in 80 tekeningen ongeveer heeft hij dat vastgelegd. En sommige ook met wat emotionele uitspraken erbij. Waaruit dan je echt kunt opmaken van, het heeft hem wat gedaan dat weg is. En daar was hij niet alleen in. Dat heeft nogal veel mensen echt in de ziel geraakt. Maar hij als kunstenaar heeft dat kunnen verwoorden in kunst. Ja, zeker. Dus dat daar, en deze dingen in het midden, die zijn veel later ontstaan. Maar goed, zoals je in die schetsen ziet, zitten daar ook wel puinhopen in natuurlijk. En dat komt dan op een hele andere manier, die fascinatie weer terug in deze werken. Dus die grijpen toch terug op dingen die hier in Heerlen gebeurd zijn. En je hebt ook het een en ander op papier vastgelegd. Ik heb het in mijn hand. Dit is het boek, de publicatie die gelijk met de tentoonstelling gepresenteerd is. En Theo heeft natuurlijk ook een heleboel in en om Heerlen gemaakt. Buiten, kunstwerk, in gebouwen. Zelfs onlangs nog bij de oude muziekschool, die prachtige grote poort. Een hele mooie poort staat hier ook in. Dus dat moest natuurlijk ook vastgelegd worden allemaal.
En kijk, je hebt de poort, hè? Het laatste hoofdstuk in dit boek in ieder geval. Ja. Maar meest recente werk. Ja. En goed, kijk, dat kon natuurlijk hier allemaal niet laten zien hier binnen. Dus vandaar ook dit boek. En dit gaat natuurlijk gewoon echt van begin tot nu. Maar een rondje stad langs kunstwerken van Theo Leenaerts, dat kan hier een hele gemakkelijk. Dat kan zeker, ja. Van de Duikster daarbij. Waar het oude zwembad, voormalige zwembad. Ja. Tot aan het Bertaplein. En dan zitten nog wat dingen tussendoor. Ook dingen die weg zijn helaas. Maar die toch, zoals de promenade natuurlijk. Hè, wat voor veel mensen nog steeds... De waterval, ja. Wie ben ik? Who am I? Ja, dat zal iedereen zich af en toe wel eens afvragen. Dat vraag je je als persoon soms af, maar ook als stad vraag je dat af van waar zijn we, waar gaan we naartoe en hoe moet het verder? Dus ook daar is een link met de stad. Ja, wat goed. En uit het enorme werk van Theo dan een beperkte keuze te moeten maken. Ik denk dat dat wel een helft job is geweest. Hoe heb je dat gedaan, Rob? Goed. Door bijvoorbeeld aan die thema's aan te haken. En dan is het ook best wel moeilijk, want boven gaat het bijvoorbeeld ook over de dingen die hij voor de horeca gemaakt heeft. Heel veel ook. Maar daar is ook heel veel van weg. Ja. En als je daar toch iets over wil vertellen en wil laten zien... bekende Heerlandse namen, zoals... Femina, de Morenhoek, Barbarella... La Mancha. Bodega La Mancha, Esquire, Saint-Tropez, Palma Bar hebben dingen van hem gehangen. Was hij ook nog wel eens thuis als ik dit zo allemaal hoor? Zo diep ben ik dan weer niet in zijn privéleven gedoken. Maar ik weet wel dat op die manier, gewoon door overal op af te stappen, aan de bar en al pratende en van, kijk, hier kunnen we wel iets moois maken. Ja. Zo ging dus dat. hij wist zichzelf ook goed te verkopen. Dat zeker, ja. Ja, mooi. Zullen we eens even naar boven gaan? Want er is ook nog een bovenverdieping, heb ik begrepen. Ja. Eigenlijk is dit een opstelling die hij hier speciaal voor deze plek gemaakt heeft, maar wel op een manier zoals hij de afgelopen jaren ook wel gewerkt heeft, zeg maar. En bijzonder is dat daar bijvoorbeeld etalagepoppen in zitten. Ja. En er is natuurlijk veel leegstand in Heerlen en hij heeft zijn ateliers in leegstaande winkelpanden. Ja, klopt. En daar vindt hij ook dit soort materialen. En dan maakt hij er gebruik van. Dus krijgt dat een nieuw leven eigenlijk. En, ik vond het ook wel mooi. En hij heeft een paar hele mooie papieren reliefs gemaakt. Misschien iets minder grillig als dit. Maar goed, hier komen een aantal dingen samen. En hij heeft ook eens tentjes gemaakt van latjes en papier. En grote beschilderde vellen. Vaak ook, zoals je kunt zien, achterkanten van grote posters, zeg maar. Die eigenlijk weer opnieuw een nieuw leven krijgen. Dus dit is eigenlijk het Heerlen ook nu, zeg maar. Hè? Met aan de ene kant de leegstand, maar ook weer het nieuwe elan van kleur en actie en noem maar op. Nou, dan staan we hier opeens in de Bodega La Mancha. Ja. Mensen kunnen het nu nog kennen als Café Hazes boven de Kromme Toeter. Dat klopt. Maar het is gebouwd als de Bodega La Mancha. En ook daar had Theo iets mee te maken. Ja, goed. Het was sowieso een specialiteit van Theo. Hij heeft een heleboel horeca-gelegenheden ingericht of daar dingen voor gemaakt. En Bodega La Mancha ook. Het gebouw is van Laurens Bichel, maar de eerste inrichting... Bekende architect. Ja, zeker. De eerste inrichting van Theo en met moderne, eigentijdse en Spaanse elementen. Ja, de bodega. Dus daar heeft hij helemaal zijn eigen gang in kunnen gaan. Ja. Niet alles is op dezelfde manier uitgevoerd zoals het hier nu te zien is. Dit zijn ontwerpschetsen. Mm-hmm. Maar sterk uitvergroot. Ja, sterk uitvergroot. Maar er is gewoon heel weinig helaas nog van over van die inrichtingen. Ja. En, dan... Net zoals van de waterval, die is ook helemaal weg. Ja, dus, maar wel leuk juist dat we toch op deze manier dit weer een beetje terug kunnen halen. Ja. Wat er wel overgebleven is, dat bij dit verhaal hoort, is deze tussenwand.
Origineel? Dit is origineel uit de bodega. Oké. Dus, hoe komt die dan terecht? Heeft Theo die gered of zo? Ja, we zijn gaan kijken en, of er nog wat over was. En toen vonden jullie deze tussenwand? Toen vonden we deze tussenwand en de huidige eigenaar vraagt of we dat mochten demonteren en hier opnieuw in elkaar mochten zetten. Maar dit is echt een stukje van uit die tijd, zoals Theo dat toen met hout veel en met metaal, met allerlei andere materialen, steen en zo gemaakt heeft. En dit is een houten wandje bij een balustrade rond het trappenhuis was dat. Oké, dat is helemaal nog origineel teruggevonden. Een stukje hedendaagse archeologie eigenlijk. Ja, nou, leuk. Hebben jullie goed gedaan. Ja, natuurlijk de feitelijke informatie voor de bezoekers. Wanneer kunnen de mensen hier terecht? We kunnen hier terecht van woensdag tot en met zondag. Oké. Van 1 tot 5. En de entreeprijs? Gratis. Gratis, dus vrije toegang? Vrije toegang en als ze een rondleiding willen kan ook gratis. Er is een flyer waarop staat welke data, maar ook op Hele Mijn Stad, denk ik. En op de site van de gemeente is informatie te vinden. De evenementenpagina. Dus vrij toegankelijk en van woensdag tot en met zondag van? 1 tot 5. Van 1 tot 5. Nou, dan moeten de mensen toch wel weten te vinden. Nou, dan gaan wij weer naar onder. Ja. Dankjewel. Oké, graag gedaan. Dat is Theo Lennarts. Dan ga ik eens even kijken. Dankjewel, hè. Bedankt. Hallo. Meneer Leenaert. Ik zei Lennarts, maar dit is Theo Leenaert. Ja, ik ben op bezoek hier. Zelf om eens even te kijken. Hè. Wat leuk om jou te treffen in je eigen expositie. Ja, dus iedere keer te gek, hè. Een prachtige ruimte, hè. Ja, maar zo'n ruimte die leeft natuurlijk pas als er mooie kunstwerken in staan. Daar heb je gelijk in, ja. Daar heb je gelijk in. En dat probeer ik iedere keer te doen, hè. Misschien zelfs buiten ook nog iets kunnen doen, hè. Buiten verder bouwen, hè. Het is dat we elkaar in een paar jaren kennen, dus we zeggen gewoon jij als je het goed vindt. Anders zeg ik u, kan ook. Nee, maar je mag Joost noemen. En dingen veranderen, die kunst leeft echt van jou. Ja, dat gaat iedere keer, het gaat gewoon door, hè. Dus alles wat ik zie wil ik iedere keer weer op een nieuw kunstwerk van maken, hè. Of een nieuw idee, hè, ontstaat eruit en dan blijf ik altijd werken. Hè. De ene keer is het grafisch, is het gewoon van tekenen op papier. Hè. Okay. Maar ik wil ook eens een keer van het platte vlak afkomen door ruimtelijk te werken. Dat zijn sculpturen te maken. Ja, want dit zijn installaties, die kun je opbouwen, die kun je weer afbreken en die kun je weer opnieuw in een nieuwe situatie, nieuwe vorm neerzetten. Hè. Dus het is bij jou niet strak omlijnd? Nee. Je kan er ook aan hetzelfde een andere draai geven? Iedere keer een nieuwe metamorfose. Knap. Ja. Maar jij bent ook echt hier geboren in onze stad. Je bent een echte oerheerdenaar, hè? Ik ben geboren, dat kun je wel zeggen, ja, dat is wel zo. Op de Kloosterweg, Zitterweg, tegenover de Lange Jan. De Zwaam en de Rommel, die heb ik over me heen gekregen. Huskesweg, ik heb daar gespeeld. Het was ergens als kind fantastisch om te zien, die hele industrie. Maar het was niet gezond, hè? Nee, dat kan ik me voorstellen. Nee. De lakens werden zwart en je longen ook als je onder de grond zat. Dus, en je stookte met slam en met, eierkolen. En dat was niet gezond allemaal, hè? En hoe ben jij dan in de kunst terecht gekomen? Hoe is dat zo gekomen? Ja, dat is natuurlijk, dat vraag ik mij ook iedere keer af. Ik was als klein kind, was ik aan het denken, wie ben ik? Wat ben ik? Wat moet ik gaan doen? Maar ik had een broer, Frans, en die tekende heel veel. Oké. En die was heel goed. Die was een hele super realistisch en voor mij was het een wonderkind. Wat is eigenlijk je voorbeeld? Het was een voorbeeld. Hij heeft toen ook nog getekend en geschilderd voor het Royal Theater, die grote billboards. En daar hielp ik hem aan mee. Die hele grote platen buiten aan de gevel? Die grote platen aan de gevel. En later is hij nog naar de academie gegaan, maar die is er gauw weggegaan. Oké. Maar jij bent blijven hangen in de kunst? Hij is ermee opgehouden, ik ben ermee doorgegaan.
En niet alleen in Heerlen, want in de hele omgeving kennen ze jouw kunst, maar tot ver over de grens. Ja, dat is maar 15 kilometer, dan ben je hier ver over de grens, dan ben je aan Aken. Hè? Ik bedoel natuurlijk in Italië, Amerika. Waar heb je allemaal gezeten in jouw carrière? Want je bent nog volop bezig, maar het is echt tot ver buiten Heerlen gegaan. Ja, het is met die reizen allemaal word je beïnvloed. Hè? Of je bent in Spanje, of je bent in Italië. Dan zie je natuurlijk ook die kunst die daar aanwezig is. Hè? En die pik je dan op? En als je er gevoelig voor bent, geïnteresseerd voor bent, dan zie je wat kwaliteit is. Dan moet je wel een geoefend oog hebben en een geoefende geest. Ja. De Lange Jan en de Lange Lies, 2 grote schoorstenen. Ja, eerst is Lies, geloof ik, hebben ze geëxplodeerd. Hè? En naderhand de Lange Jan. Want je ziet hier echt de kraan met de sloop. Ja. En die komt op verschillende tekeningen terug. Echt de destructie van Heerlen-Mijnstad. Ja, dus op het moment noteren gewoon. Hè? Noteren van wat jij zie je, wat stond is hier er gewoon gebeurd. En dan ben ik rondom Heerlen, daar zijn er meer van. Dus een collectie van ongeveer 100 prenten. Okay. Dit is een kleine serie die eruit is. En op een gegeven moment ging je over van zwart-wit in kleur. Ja, sommige heb ik met kleuren ingevuld. Even een beetje kleur ingevuld, dus kon ik weer niet laten. kon ik. Maar wat leuk is, we zijn nu terug bij je eerste officiële opdracht, begreep ik. En die heb je in de Kalmermolen geschilderd? Hoe zit dat in elkaar? Ja, ik had een atelier. Ik ben er ook gaan wonen, 2 jaar heb ik dat gewoond. Ja. Die tussentijd heb ik toch met de Heerlens natuurlijk met Schunk contact gehad. Onder andere met Leo Schunk. Ja. En van Leo Schunk heb ik toen voor het nieuwe Schunkgebouw, wat nu Berde is. Ja, op de promenade. Ook de doorbraak is geweest. Dus een opdracht gekregen om iets over de geschiedenis van Schunk. Maar dit is eigenlijk de hele geschiedenis van Schunk, hè? Dit zijn de gegevens die ik gekregen heb. Ja. Hoe Arnold en Peter Schunk, en dat is geloof ik de vader, meen ik, van Leo Schunk. Die had ook nog een zus, die samen met Dome, die hebben dat ook verder voortgezet. Ja. En toen is dit, voor de opening, is dat gemaakt geworden. Dit schilderij. Maar daarin heb ik natuurlijk, ik vond het toch wel een moeilijke opdracht, met die weinig gegevens die ik had, om dat een beetje figuratief in beeld te brengen. Ja. En ook hun hele route die ze gegaan zijn vanuit het, laten we zeggen, het gebied achter Aken en het Eifelgebied en het Ardennengebied, waar ze gewoond hebben, om een reis en een studie te maken door bijna een stuk van Europa heen. Om iets te leren van weven, van alles wat met stoffen te maken heeft. Ja, en toen zijn spinnenwiel, weefgetouw. Ja, en die jaren en zo heb ik, en ook de plaatsen heb ik aangegeven hoe hun reis is gegaan. Ja. Verder uiteindelijk, waaruit voortgekomen is die nieuwbouw van Peuts voor het Glaspaleis. Ja. Het is een Glaspaleis noemen. Gestapelde markt. Ja. Maar dit is toch wel een uniek werk dan, die en de geschiedenis van Heerlen, en de geschiedenis van het familiebedrijf, en de eerste opdracht van de kunstenaar Theo Leenaerts markeert. Ja. Dus het kon niet anders dan dat dit hier moest hangen. Theo, kijk, we hebben nu het geluk dat we jou hier getroffen hebben vandaag en dat we de kans hebben om met jou door je eigen werk in deze expositie te lopen. Als nou de mensen die dit zien en zeggen van, goh, hier moeten we zeker eens gaan kijken, hebben ze dan ook de kans dat ze jou hier ook weer eens tegenkomen? Ben je ook af en toe wel eens te gast in je eigen expositie? Ik loop hier binnen, ik woon hier om de hoek. Dus ze kunnen me zo bellen. En dus ze zijn echt geïnteresseerd om met te spreken, dus dan kom ik wel. Dan ben je van de partij. Ja. Maar ook als je niet gebeld wordt, kan het ook zomaar zijn dat je Dat kan ook zo zijn, dus dat ik eventjes hier weer rondloop. Of misschien zelf
Ja, die uitnodiging. Ik zou zelfs, als dat hier ontruimd zou zijn van dat hele plein daar, dan zouden we daar een hele kunstactie kunnen organiseren. En dat ook wel weer goed gebruiken. Niet alleen de binnenruimte, maar ook de buitenruimte. Je bent nog van alles van plan, hoor ik. Dus met een paar assistenten erbij. Misschien kun je nog meewerken eraan. Ja, je hebt me al gecharterd. Theo, mag ik je heel hartelijk bedanken dat je ons zo prachtig hebt rondgeleid en geïnformeerd. Ja, dankjewel. Oké. Dan gaan we weer terug naar beneden. Oké. Merci.